buy me fancy clothes. I don't want you. I pay my bills now. All I want is your love. All I need. Ik ben Richard van Bergen. Ik ben Jeroen J.J. Gozens. Ons duo heet Richville en wij baseren ons op de essentie van de blues wat ons betreft en dat is de groove. Dus geen ellenlange solo's, terug naar de basis. Denk een beetje R.L. Burnside, dat soort ja, recht voor zijn raap, hypnotiserend, New Orleans ritmes. Dus wij putten een beetje uit die hoek. En dat dan eigenlijk is het Delta Blues gecombineerd met New Orleans ritmes. Even als het beestje een naam moet hebben. It's your sweet love. Your sweet love. Your sweet love. Baby, your sweet love. Mijn broer, die is 9 jaar ouder, die had uiteraard de Beatles en de Stones. Maar die had ook een cd van Sonny Bo Williamson, Howlin' Wolf en Muddy Waters. En dat zei me op dat moment nog niet zoveel. En toen hoorde ik op een gegeven moment op de radio Papa Was a Rolling Stone van de Temptations. En dat gitaarwerk daarin van Wawa Watson bleek later. Die bluesy licks die triggerde me eigenlijk om gitaar te spelen. Ja, de blues is wat mij betreft puurder als dat kan het niet. Het is valse gitaren soms, af en toe krakkemikkige techniek, maar dat qua zeggingskracht maakt dat eigenlijk niks uit. En wat je ook ziet van nu nog wel eens op YouTube, onbekende bluesartiesten, ook al is het krakkemikkig en vals, het groeft als een achterlijke. Ja, en dat hypnotiserende, dat groevende, dat is voor mij ook een heel belangrijk iets. En gewoon de stemmen en wat dat met je doet. Nee, wij doen eigen werk en ik ben zelf niet kerkelijk of religieus, maar op de een of andere manier zingt het zo lekker weg, die teksten. En we hadden de cd gemaakt, 12 nummers, waarvan 1 instrumental en 5 nummers zijn gewoon pure gospelteksten. En dat is er eigenlijk zo ingeslopen, het is niet een bewuste keuze of iets dergelijks. Maar, ja, misschien is het ook wel een beetje universeel. Het zijn ook universele teksten. Ja, precies. Dus het, ook dat raakt, alles raakt een beetje aan elkaar wat mij betreft. I said not sooner or later. When I pass you by, I said not sooner or later, you'll hang your head and cry, and you will understand, oh, God's your loving man. Bij mij komt sowieso altijd eerst de muziek en de tekst die komt later. Ik ben niet heel erg bezig om daar allerlei boodschappen in te stoppen. Vaak is het iets heel simpels. Het eerste nummer heet bijvoorbeeld The Lord Won't Fail You. Of The Lord Won't Fail Me in dat geval. En zo van je vrienden kun je in de steek laten of je baas die behandelt je slecht. Maar The Lord Won't Fail You. The Lord Won't Fail Me. En dat, ja, ik ga echt niet zitten bidden. Dat is niet mijn ding. Maar ik er zit wel iets spiritueels in ons allebei. En echte boodschap, dat geloof ik eigenlijk niet. Het is meer ook die klanken zo. Dat, ja, het klinkt gewoon zo fijn. Getting real good in me, zoiets. Dat klinkt gewoon mooi. God moves the water, dat soort nummers. Dark was the night, cold was the ground. Ja, dat is een gedicht voor mij.
En dan ben ik niet eens bezig van wat wordt er eigenlijk verteld. Gewoon de klanken eigenlijk. Je raakt het al. Vandaar ook niet in het Nederlands. Ja. Hè? Zo'n Jeroen Kant die blues in het Nederlands doet, fantastisch. Maar ik krijg het niet uit mijn strot. Wat ons bijzonder maakt is dat we heel erg op elkaar reageren. Ja, dat is ook het uitgangspunt geweest van de opnames. Ik had wat grooves en of wat riffs. En we hebben er geen enkele gerepeteerd. Ik heb wat dingen doorgestuurd via de telefoon. Van nou, hier kunnen we iets mee. Ik had wat teksten en het ook laten ontstaan in de studio. En we proberen dat ook live, ja, dat gevoel een beetje te bereiken. Van nou, welke kant gaat het deze keer op dat nummer? Intuïtief. Ja, het klinkt ook wel intuïtief, zeg maar. En ik denk ook, dat zat ik net te denken, toch dat New Orleans, wat er ook een beetje bij komt kijken. Die mix van zeg maar rechte Delta grooves, gecombineerd met New Orleans second line-achtige syncopische. Ja. Daar, dat is ook wel misschien waar je ons voor een groot deel aan kunt herkennen. You better learn to love yourself. Oh, that's right. And get yourself another fool. Don't lose its cool. You better learn to love yourself. Dit is Richville met Richard van Bergen en Jeroen J. Gozens. Wij hebben onze cd Richville uit. En we gaan de komende maanden heel veel in Nederland spelen. Onder andere Moulin Blues en allerlei andere plekken. En luister vooral naar theBluesRadio.com.